Peters, wie Jan uit Azerooi, die het volk amuseerde met meesterlijk taalgebruik. Wat die zachte, klonkende toehoorder als muziek in de oren. En daarom is de naam Gouden Mondlier nog niet zo'n gekke naam. Omdat Limburgers die deze onderscheiding gekregen hebben, te weten, drie titulair en Huub Manszaliger en de laureaat van vanavond zich goed in het Hollands weten woord te maken. Maar ik zal niet langer stilstaan bij de onderscheiding, maar het gaan hebben over de man die die Griek en Boron. Hij liet wel weggelopen uit de Griekse mythologie. Een sageheld die kan spreken wie de wostenes en alle knevel en barend en van dorp media knippen witte omzeen. Hij is nog geen 30 en heeft de zang van de vrouwelijke sirene nog altijd weten te weerstaan, al zal er het vanavond heel erg moeilijk liggen. Want of zo'n het CDA voor preventief fouilleren is, heeft de organisatie besloten om dat vanavond op Valentijnsdag niet te doen wie de hulemeisjes die hem een werm hecht of het anders willen toedraaien. Leef vastelavond, vriend van Remun. Mogen ik aan u voorstellen, Camille Eurlings. Beste Camille, sorry dat ik niet vergelegen heb met een figuur uit de oudheid, terwijl ze nog bloedjong was, maar gezien die klassieke opleiding, zult ze wel het een en ander begrijpen.
dat specificeren in woord en daad. Bewijs en bewezenheid, de schone klank van het Limburgs, altijd en overal goed te zien. De Gooienwoonbier werd eens in het half jaar uitgereikt. Genomen gegeven in Roen op 14 februari 2003. Beste Camille, de hoofdronde die er nu hoort, de is van licht. En voor wensen ik de hele schone vastenavond en op Limburg nog lang Limburg zien. Leef vastenavond springen van binnen. Het is begrijpelijk en iets pas een weekje uit in de remunt te mogen zijn vanavond. Niet zozeer omdat ik het eind van de week in Limburgs pas denk om terug te komen naar Limburg, want dan Den Haag, dat valt niet met. Dat doet John ook niet leven, maar dat valt niet met. Je hoeft ze maar kort door te zetten om te weten wat dat betekent, klein anekdote. Het kwam er een week of 6 tegen. 24-jarige student het eerste debat, nou dan heb ze vast zenuwen. Dus 4 juni ondersteunen ik. Ik ging het om 11:30 s'avonds door en al deze kom jongens. We pakken dus de pen aan de overkant. Nou, de begint toch de pen horen. Weet je wel, 5 fases, zo noemen ze het dan door. Nou, van de priesles naar achterover. Vanmorgen nog geen 2 sloepen weer. Toen kwam de kamer terug. Dus hij zegt, als jullie die pilsjes nog op willen drinken, zou ik maar opschieten. Want over 5 minuten gooi ik de tent dicht. Dan heb ik gezegd van man steekt zich altijd in 10 voor 12. Dan zei hij nee, maar dat is zo rustig, ik heb het in de zin erin. Kijk, het moet hier nog 10 voor 12 euro. Maar ik kan het niet voorstellen dat voor iemand zo'n ervaring zo hebben. Maar dan nog het. We zitten dan met vuilheid over de partijen heen. En we dus alle lijnen zijn, dat is dat die Hollander in de vaste loop kennen. Want we hebben het toch even al een paar jaar geweest. We hebben gezegd, we komen er geen door. We maken de grond weer neer en die Hollander die ze vaste loop moeten vieren. Dat moest aftreden. Ad is er, het verder niet met. We worden de hoofdnaam, God hebben zijn ziel, Pim, ten vreugde Pien nog eens in. En er wordt een zo Peter, daar werd geopend met volgend jaar geproclameerd te worden en ik moest het zelf nauwelijks geluiden. Het zorgt er goed uit. Tot na de verkiezingen. Tot na de verkiezingen. De Raad van 11 geïnstalleerd, de prins en Bordeaux. Maar nog geen 9 uur na de verkiezingen wordt het eerste lid van de Raad van 11 volvoed. De leden die begonnen zich te verregelen. Nu clubjes werden opgericht en mevrouw die was zelfs koningin van een nieuwe vereniging worden. De panorama steunde haar en er vaste aspiraties. Het heeft nergens toe geleid. Het heeft nergens toe geleid. En ik heb als Valkenberger, zet zich iets anders in energie. Ik heb die ministers nog gezegd, nu doe binnen tevreden. Want een Valkenberg minister zijn niet van de prins. Dat is toch het schoonste wat ze gaan hebben. Het was niet genoeg. Ministers zijn wel niet genoeg. Ze moesten minstens viceprins of vicepremier worden. Nu, de vaste loven in Den Haag, het werd geen succes. Alhoewel het me nu opvult dat sommige van die vrijgillende leden die nog niet meer in de feestzaal mogen, want ze mogen niet meer terug, het die nu toch wel een beetje met weemoed terugkijken. Die dachten van koes ik nog maar. En dat koes ik nog maar, dat speelt misschien ook wel een beetje, het geeft misschien ook een beetje op voor een eigen zoon hier uit Vermung. Want ik heb me van Boy toch nog laten vertellen dat hier uit Hoeze Keizer niet zo lang geleden een telefoontje ging naar minister Johan Remkes. En het telefoontje ging van Johan, ik ben wel goed, maar nu wacht nu even met de opvolger. Wat er knaagt het aan me. En wat een Herman knaagt, wat we hebben natuurlijk over Herman Keizer. Dat wordt niet dat dat terug wil komen op zijn beslissing.
Want die pijnlijke beslissing heb je er langer voor horen, heb je er langer voor gedaan. Nee, dat wordt het niet. Maar de wordt gaat aan een begoes te knagen. En dat is eigenlijk begoes een 10 jaar geleden. Toen kwam ze een Groninger naar Heerlen. En een Groninger notabene. En weet je wat hij zei dat er was? Hij was de markies van het Glaspaleis. En dat ging al zegen door de provincie. Maar dat was helemaal nog mijn leven. Maar wie anders werd dat? Wie anders werd dat op het moment dat Pierre eigenlijk helemaal al afscheid genomen heeft. En net de opperkoning van de wereldhoofdstad, de wereldlijke hoofdstad van onze provincie zich ook niet onbetuigd leed. En wie Gert leest, wat de hebben we over. Samen met Vanessa, de rondborstige Vanessa, de hitbericht ging bestormen. Wat zo'n moeten doen. Toen dacht Herman, potverdorie, ik heb hem laten liggen als oud-koning van deze geestelijke hoofdstad van Limburg. En daar zit de pien. Maar Herman, ik moet je teleurstellen. Kijk, Johan Remkes, de heel goede boel een beetje van de kop. Maar dan komt weer een nieuw kabinet en een nieuwe minister. En of ze dit op onszelf eens brengen, dat wij niet weten. Dus ik zou zeggen, griep vanavond de kans. Zing hier het volle borst met. En laat gewoon zien dat zich niet onder is. Nog voor Gert Leers en nog voor Sakkers van Heerlen. En mocht ze plankenkoorts hebben, ik ben degene gesigneerde van Gert Leers aan. Dan kunnen we dadelijk vasthouden. Alsjeblieft. Weer vastelovens van nog één woord. We zullen in Den Haag over de partijen heen van Limburg moeten knokken. En dan hebben we Nederlijnen van Wijk, dan hebben we Nederlijnen van de Maas, dan hebben we Nederlijnen voor de gezondheidszorg, wie voor de toch niet. Dan hebben we Nederlijnen voor nu dingen, we hebben het er vooral over om dingen ook te laten blijven wie ze zijn. En het verenigingsleven wie wil dat hebben. Het meest nog met de vasteloven en de muziek, dat is veel meer weer dan die 3 dagen en de muziek alleen. We gaan die allemaal doen door Den Haag, dat kan ik niet zeggen. Ik ben vereerd met de police, ik bedank de hartstikke en ik zie nu om samen met de galerij nog een fantastische vastelovensavond hier te hebben. Fijne vastelovend. Dankjewel meneer, en ik wil dat we aan de juiste man, de juiste Mercedes hebben gegeven. Want we zullen al op een klok kijken van dat we een mooi kunnen nemen. Zullen we nog één keer die song zingen allemaal samen? En daarmee deze ceremonie beëindigen. Mogen we de principaal vragen nog 1 keer een medaille? Dames en heren, vanavond hebben we een klein probleem. We hebben vanavond, als we door lustige hoogheid eerste mogen goed besteden als presentator van het LVK. Hij zal later op de avond hier naar binnen komen met spoed gebracht door de politie. Vanuit Zikkert, vanuit de stadssporthal, naar hier het eerste terrein. De schitterende tent